Jildo Sietsma uit Ljout zit in het examen hier VVO van het Comenius. Na een periode van studeren trapet ze goed al met het examen Nederlands. Uit een tekst maakt ze de haatgedachten helje, kopjes boppen alinea's zetten. Dingen uit de tekst hel je bijvoorbeeld, nou, welke twee argumenten aan jou te schreeuwen hiervoor of wat zijn twee standpunten van de schreeuwer. Dus van zulke dingen krijg je dan die gewoon echt begrijpend lezen. Voor Nederlands koen ze net echt leren. Ze schutten ik meer op in orenvakken. Ik zit denk ik het meest op in economie en in Frans. Dat zijn wel mijn, de vakken waar ik het minst goed in ben. Dus ja, dat ben wel, daar zit ik wel een beetje in op, ja. Ik ben nog net heel zenuwachtig nou, maar ik denk dat als ik de examenzaal inrin, denk ik dat het wel erger wordt. Ik voor de squallen je dit eerste examen altijd weer spannend. Ben er genoeg opgaven, klopt dat al jaar, zitten de goede dingen erin, hebben we niks per ongeluk eerder maken wat net moest. En dus vooral om zo vol mogelijk rest voor de kandidaten te krijgen. Dat is eigenlijk de grootste inspanning die het wil leveren. Om dat voor nu te krijgen, ben er maatregels na. We hadden zo goed mogelijk voorbereid. Ze hebben een proefexamen in deze cel, dus dezelfde omstandigheden. Dus ze zijn daar goed op voorbereid. En ze weten dat ze op tijd wijzen moeten en dat ze gewoon rustig een gang even gaan moeten. En dan hopen dat het al goed komt. De examenperiode duurt 2 hele weken. Op half juni wordt voor Jildo duidelijk wat ze slag is. Een vervolgplan voor na het VWO luidt in alle geval nog klaar. Ik wil graag naar Greece en ik wil graag sociologie studeren in Greece. Dat lijkt me wel heel leuk.